Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij Aan Tafel Bij. En deze keer zijn wij te gast bij Viveki. Ik vind het lastig om uit te spreken, maar dat geeft niet. In Biervliet. En Aardenburg gaat binnenkort weer op zijn grondvesten gaan schudden, denk ik. Want Frog City komt eraan. Frog City komt er weer aan. Weer aan, dat is Ja. leuk. Welkom Peter de Vrieze als geestelijk vader van Frog City. Ja, dankjewel. Ja, Ja, dankjewel. fijn dat je hier bent. Moet je luisteren Peter. Heel veel mensen kennen jou. Volgens mij ben jij een van de vele mensen die Aardenburg een warm hart toedragen, maar ook in het evenementenstuk. Ik probeer mijn steentje daar een bij te dragen. Ah. In een stad met veel vereniging en een sterk verenigingsleven. Dat klopt. En ja, veel mensen zetten graag hun schouders onder veel activiteiten die er ook gedaan worden. Dat is wel fijn, denk ik. Ja, absoluut. Want een evenement organiseer je niet met 2 of 3 man, zeg maar. Dat krijg je zomaar niet voor elkaar, denk ik. Nee, klopt. Ook in dit geval, ondanks dat we eigenlijk een relatief kleine organisatie hebben, met 3 personen. Naast ik, zei de gek, zijn de Stefan Vaas en Ellen Dieleman. Ja? En die hebben hun absolute kwaliteiten op het gebied, ja, met de computer en op administratief gebied. Iedereen heeft zijn vaste taak bij jullie in de organisatie dus. Ja, iedereen zo zijn eigen taak, ja. Ja, Dat is fijn. absoluut. Dat is Ja. fijn. Je zegt net een heel groot verenigingsleven en een heel veel mensen die daar natuurlijk gebruik van maken. Levert die eensgezindheid, die betrokkenheid bij elkaar, levert die dan ook een hele hoop vrijwilligers op om zo'n evenement als Frog City, waar we het straks nog verder over gaan hebben natuurlijk, om dat te kunnen draaien? Want dat is natuurlijk niet zomaar gedaan. Nee, inderdaad. Dat is niet zomaar gedaan. Maar ik kan me nog goed herinneren, vorig jaar, toen we de organisatie eigenlijk qua de poppetjes een beetje op de rit hadden. Dan zijn natuurlijk de vrijwilligers zijn benodigd. En ik weet het niet precies, maar ik geloof niet dat het 2 dagen heeft geduurd, alvorens we 20 man bereid hadden om graag te helpen. Ah, En op een gegeven moment hebben we zelf gezegd van, goh, we zetten het even op hold. Het is niet de bedoeling dat we straks meer vrijwilligers dan bezoekers hebben. op zich is dat een luxe probleem natuurlijk, hè? Als je zoveel mensen hebt Ja. om het evenement te kunnen draaien. Dat is wel heel erg fijn. Ja, inderdaad. Ja, dat is zeker, ja. En, Nu vind ik dat wat jij zegt heel erg fijn dat je natuurlijk binnen korte tijd natuurlijk je vrijwilligers voor je vereniging rond hebt natuurlijk om het evenement te kunnen doen. Bij Omroep ZWL zijn we deze zomer het Zeeuws-Vlaamse land ingetrokken en diverse kernen aangedaan waar dat dus ook naar voren kwam. Een hele hoop mensen daar toch een bepaalde betrokkenheid bij hun dorp hebben om daar hun steentje aan bij te dragen, zoals jij dat net ook zegt. ja. Ik denk, als je kijkt in Zeeuws-Vlaanderen, ik kan bijvoorbeeld in Oost-Zeeuws-Vlaanderen echt ook wel een paar kernen of dorpen opnoemen, maar waar die vastberadenheid ook wel zeer zeker nog heel sterk aanwezig is. Ik noem nog maar gewoon een voorbeeldje, Grauw bijvoorbeeld. Ja. Grauw is een Grauwrok. Ja. En los daarvan ook gewoon een rijk verenigingsleven en ook niet zo'n hele grote plaats verder. En zo zijn er natuurlijk nog een hoop in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, klopt zeker. En en Aardenburg hoort daar zeker bij. bij al jaren eigenlijk. Ja. Jij zegt net Grauwrok, Frog City, dat is natuurlijk rock in mijn beleving, als je dat natuurlijk zegt. Willen jullie misschien de opvolger van Grauwrok worden? Nee, dat is... je zit al heel snel, denk ik, als je een naam moet verzinnen voor een festival, dat het op een rock of pop of iets dergelijks eindigt of mee begint. Mhm. En dus de link naar Grauwrok is er totaal niet, maar Nee. even daarnet als voorbeeldje voor een sterk verenigd Omdat dorp. Grauwrok natuurlijk al een gevestigde, min of meer gevestigde naam Ja, is. absoluut. En jullie Ja. natuurlijk voor de tweede keer dit doen. Ja, wij Jullie zijn, mogen best een ambitie hebben hoor, dat is niet erg. Nee, de ambitie is er zeker, maar we staan, we zitten in het kleuterschooltje met ons evenement. Oh, wat leuk. Dus, Ja. maar Dat is we- het multifunctioneel centrum in Aardenburg waar jullie waar het plaatsvindt. Ja, Het heet Frog City.
Ja. Leg eens uit, waar komt die naam vandaan? Ach, veel makkelijker kon het niet wezen eigenlijk. De oudste stad van Zeeland, de Kikkerstad, sinds, ik dacht ergens in de jaren 60 dat dus verzonnen is. En ja, om van kikker frok te maken en een paar haakjes ertussen te plaatsen, En rock, was die, rock en frok komt natuurlijk heel gauw bij elkaar. ja, was die link wel heel erg snel gemaakt. Ja. Ja. Nu gaan jullie het voor de tweede keer organiseren. 18 oktober vindt dat plaats. Zijn er al artiesten bekend die daar komen optreden? Ja, onze line-up die ligt eigenlijk al heel lang vast. Oh, leuk. Ja, vorig jaar al met de eerste editie. En de zondagmiddag zaten we alles op te ruimen en weer op zijn plekje te zetten daar in het MFC. En we zaten onderling een beetje te denken of te praten van, goh, wat doen we ermee voor volgend jaar? En dat heeft geen half uur geduurd om te zeggen dat we het weer gingen doen. Oké. En dan is van, ja, in welke vorm we het gaan doen. Enerzijds, het is natuurlijk niet volledig kopiëren en plakken van de editie van vorig jaar. In grote lijnen organisatorisch bijvoorbeeld wel. Dat is van het jaar iets makkelijker dan vorig jaar toen je alles nog moest verzinnen natuurlijk. Ja. En dus goed, die line-up op vele verzoek. De hoofdact dit jaar is Frontaal. Frontaal is geen onbekende in het zeer Vlaamse landje. Menig kermis en evenementen wordt daar een gekkenhuis met de aanwezigheid van Frontaal. Ja. Dus op vele verzoek eigenlijk. Ik ben zelf niet zo 1, 2, 3 dat ik denk van, goh, we halen nog eens een band terug. Want nogmaals, op dat vele verzoek hebben we daar gehoor aan gegeven. En het Spits, als ik het goed zeg, wordt afgebeten door Beuk. Beuk is een band uit de regio Brugge. Ja. 3 stuk voor stuk geweldige goede muzikanten. Veelal eigen repertoire. En we hebben ze eigenlijk puur op hun absolute muzikale kwaliteiten hebben ze vastgelegd. Leuk. Ik ben ook erg blij dat we ze hebben. Ja. De tweede band is White Child. Een band uit het verre noordoosten van het land. Oh. Ommen, Zwolle, die kant. Die band heb ik had ik al een paar jaar een beetje in het vizier. Ook een paar jongens die erin spelen die ik min of meer een klein beetje ken van een andere band. En ja, na goed overleg en even de raceafstand een beetje erop natrekken, waren we erg blij dat we ze mochten vastleggen. Ja. Hebben jullie in totaal 3 acts op die avond? Oké. Ja, 3 bands. Ja. 3 bands. Avondvullend. Ja, dat wel. Ja, dat is helemaal geweldig natuurlijk. Hebben jullie ook een bepaalde ambitie voor de toekomst om van dit naar iets anders te groeien? Of zit dat op muzikaal vlak dat je zegt van ik wil eigenlijk alleen maar zoveel mogelijk bands uit een bepaald genre hebben of hier uit de buurt? Of... Ja, nou er zit wel gewoon een vast idee achter. Dat met name dat frok, of beter dat rock, zal nooit veranderen. Wij zullen nooit afwijken van een andere muziekstijl. Okay. Daar waar sommige festivals met alle respect dat wel eens doen of deden. Ja. Ieder zijn keus. Wij houden daar, wat de toekomst ook brengt, wij houden daaraan vast. Met die verstande, ik heb niet de ambitie om over 25 jaar voor de 25e keer Frog City te organiseren of te moeten organiseren. Wat de toekomst brengt, dat zien we wel. Waar ik meer op gespitst ben eigenlijk. Enkele weken geleden waren een paar goede vrienden van me te gast bij Omroep Zeer Vlaanderen. Ja. Te weten Jeroen Foré en Paul de Winne van de Guitar Academy. Ja. Ik maak er zelf ook deel van uit. Oh, leuk. Ik drum, dus ik ben een van de weinigen die geen gitaar vasthoudt. Maar ik ben begeleidend drummer en op jam sessies en dergelijke. Leuk. En bij dit spreken hebben we enkele weken geleden opgetreden op de muziekkiosk in Aardenburg. Oh ja. En daarnaast hebben we ook een zeer muziek-minded horeca deel in Aardenburg. En die doen in de zomer ook hun dingetjes op muziekgebied. En als ik dan verder en wat breder kijk naar de toekomst, dan zie ik misschien toch wel iets leuks uit Frog City. Die
Gitaaracademie en de horeca met hun eigen organisatie. In samenwerking met elkaar. Om een mooie samenwerking en wie weet. ja, toch misschien nog wel eens wat andere of extra evenementen op te zetten in onze Frog City. Maar ja, nu heb je natuurlijk veilig gekozen voor een binnenlocatie natuurlijk. Wat ik me kan voorstellen als je natuurlijk in oktober zit. Ja. Moet natuurlijk ook allemaal in de evenementenkalender van Aardenburg passen. Ook Maar nog. ja, er is behoorlijk wat te doen. Niet alleen in Aardenburg, maar in heel Zeeuws-Vlaanderen natuurlijk. Zeker. Maar binnen Aardenburg wil je natuurlijk afgestemd hebben op elkaar. Ja. Om elkaar natuurlijk niet in de weg te zitten. Dus niet dat de kermis op de kaai staat en dat jullie binnen bezig zijn. Dat zijn dingen die je liever niet hebt. Want dat Nee, klopt. vraagt wat verdeeldheid, zou ik maar zeggen. Ja. Maar ik zou me wel voor kunnen stellen dat je inderdaad op een gegeven moment zegt van jongen luisteren. Als het natuurlijk zo'n succes wordt dat het binnen niet meer mogelijk is, maar buiten misschien nog wel op een andere manier. Dat een mogelijkheid zou zijn in samenwerking met de horeca, dat je dat op dat moment gaat opzetten. Bijvoorbeeld. weet. Zeker niet onbelangrijk. Ja, wie heeft er geen appje tegenwoordig voor dit en voor dat en voor 1000 andere dingen. Zo hebben we ook een, ik weet even de naam niet exact, maar eigenlijk wie doet wat app. Waar diverse verenigingen en horeca ondernemers in participeren. Wat leuk. Ja, en is er iets te melden van een aanstaande evenement, dan wordt dat erin geplaatst en is het wel fijn om er rekening mee te houden of erop af te stemmen in elk geval. Ja. Dat is wel heel bijzonder dat al die verenigingen natuurlijk met elkaar hun evenementen op elkaar afstemmen. Dat je inderdaad niet of bij de tennisvereniging een bepaalde het jaarlijkse tennistoernooi hebt, zeg maar, of misschien wel iets met de voetbalvereniging en dat tegelijkertijd nog iets anders plaatsvindt. Want dat is natuurlijk, dat trekt natuurlijk de aandacht van elkaar weg. Ja, inderdaad, klopt. Natuurlijk, vandaag de dag, er is, goed, er is gewoon veel eigenlijk. En je kan niet alles mee een schaatsje knippen. En dan zijn natuurlijk ook bepaalde evenementen die elkaar verder niet al te veel raken. Dat zou dan ook nog niet zo erg wezen. Maar als het te organiseren valt in elk geval om het op elkaar af te stemmen, zeker doen. Trekt dat nou ook nog heel veel mensen van buitenaf van Aardenburg? Of is het echt alleen bedoeld voor de Aardenburgers zelf? Nee, zeker voor iedereen dat voorop. En vorig jaar zag je gewoon erg veel mensen uit de nabije regio. Ik vind dat leuk. Ik door de zaal loop en ik zie daar Bresciaanders en mensen uit Kazant, Slus, noem ze maar op. Ja. Of van over de grens. We zitten natuurlijk kort aan het Belgische. Dus ook in dit geval, dit jaar met Beuk. Beuk is een band die veel volk meeneemt. Ja. En de linkjes zijn best wat kort in diverse opzichten. En dat is wel het fijne dat we naast veel Aardenburgers ook veel mensen van buitenaf mogen. Hoe groot is dat festival? Hoeveel mensen kunnen er eigenlijk naar binnen? Want het is natuurlijk binnen en dus ben je beperkt aan een aantal natuurlijk. Ja. Als het vol zit, zitten er 500 man binnen. Kijk. Ja, dat is niet reusachtig, maar... Maar leuk, gezellig. Ja, die wil je niet thuis hebben. Nee, liever niet. Nee. Niet bij mij thuis, nee. Dat lijkt me niet echt handig. Peter, ik neem aan dat je op de website voor allerlei soorten informatie gewoon terecht kunt. Absoluut. Om te weten wie, wat, hoe, waar, et cetera, dat soort dingen meer. Ja. Maar als ik nou besluit in deze tijd, want dat is wat de jeugd een beetje doet, en misschien ik ook wel tegenwoordig, dat je op het laatste moment denkt, ik ga eens kijken of ik heb zin om er naartoe te gaan, ik rijd er naartoe. Dan kan ik ook aan de zaal nog verschijnen, denk ik. In theorie wel, in praktijk hoop ik van niet. En, ik snap wat je bedoelt. Dus elk jaar in ons adverteerdingetje wordt af en toe een fotootje geplaatst van George en Marie. En die staan huilend in elkaars armen. En die foto is genomen de zondag na Frog City, want zij waren te laat voor tickets. En dan zou ik ook zeggen... Ik vind het wel een goede manier om reclame te maken. Natuurlijk of zo. Ja. Goed. Het is wel maar een klein dingetje zo, maar Maar inderdaad, de mogelijkheid is er nog wel, mocht het vooraf niet uitverkocht wezen, dat er aan de kassa nog kaarten zijn. Dat is begrijpelijk natuurlijk, maar weet je, de website die zetten wij hier in beeld. Dat je daar natuurlijk de nodige informatie kunt vinden. Ja. Tweede keer, dus jij hoopt op een... Full house.
Full House. Full House, ja. Dan, Ja. gaan we daar natuurlijk op hopen. Maar los daarvan, onze insteek, onze rode leidende draad zijn de 3 G's. De 3 hoofdletters G. Het staat voor goede muziek, gezelligheid en gemoedelijkheid. En als we dat berekenen op ons festival, dan vinden we dat het belangrijkste eigenlijk. Ja. En of er dan net een 50 man meer of minder is, dat is nog niet altijd het allerbelangrijkste. Maar ik denk dat dat wel de Zeeuws-Vlaamse insteek is. En dan sluiten we hem daarmee af. Absoluut, dankjewel. Dankjewel Peter. Kijkers, bedankt voor het kijken. En graag tot een volgende keer.